week komen, of vanmorgen komen. Morgen is de motorzegening. Ik weet het weer. Ja? Denk je er eens over na? Het was was het in Zevenum? Ja, was in Tussen Grubbevorst en Zevenum. Bij Eldert Hout. Hi. Hagen nog steeds. Nee, met dat boek. Nee, met het boek, ja. Met het boek Ja. van die jongen. Ja. Ja. Heb je dat nog wel? Nee, dat boek heb ik niet. Maar wat hadden we toen nog? Dat ga ik dan over 2 minuten over je halen. Ja. Ik ga het zo gelijk voor je pakken. Want ik weet nog wel, het was een heel bijzonder verhaal. Ja. Het was over een jongen met een beperking. Ja, en klopt. Die nam Henk. Ja, u wel eens mee op de motor? Of niet? Ja. Zijspan? Ja. 31 jaar lang. En nu niet meer, want het gaat niet meer met hem. Hij heeft te veel pijn als hij mee rijdt. En hij komt dus nu wel nog naar de MA-run toe. Maar verder voor de rest niet. Maar maak nou geen uitzending weer, want dan ben je weer druk. En we hebben nu niks. Hoezo hebben we hebben nu niks? Je hebt geen onderwerp. 5 minuten eerder moeten komen. Ja, daar had je een leuk ongeluk kunnen zien. Achter op de vogel gereden waren. Ja. Is er een auto achter op de... Ja, een mevrouw die ging even wat doen aan de telefoon. Want die ging keurig netjes aan de zijkant staan, maar vergat hem even op de rem te zetten, een automaat. Bak. Het wordt bats. En die snelweg. Oh, de auto heeft recht gebogen. Ja. Van Heur? Ja. Ja, want ik neem aan dat... laten we het merk niet te druk nemen. Maar dat zal geen schrammetje hebben, denk ik. Of wel? Nee, die heeft ook geen schrammetje. Is dat met trekken ook? Ja, met trekhaak. En dan moet je niet achterop rijden. Nee. En net de grootste schei gemaakt. Ja. Een redelijk nieuwe, daar mogen we het merk dan ook niet van noemen zeker, maar met een auto een hele hoop plastic aan de voorkant. Oh ja. Die zit dus degelijk in elkaar. 12 sensors aan en ze werd niet meer van, dus... Nee. Oh, dus dat was één grote kermis op het dashboard? Ja, weer. Ja? Nee, maar weet je nog ook waar je toen voor kwam dan? Ja, dat hout. Dat hout wat er lag en die tekst op de muur. Wat was de tekst op de muur ook alweer? Geen idee. Hoe lang is het over? Ja. Hoe lang is het geleden? Een jaar of 3? Ja, kan wel. Ja. Maar hoe is het met jou? Ja, goed. Ja? Ja, met jou ook. Je ziet er nog goed uit. Oh, dankjewel. Voor mijn leeftijd. Alleen, wat heb ik je toen ook gezegd? Je moet plat praten. Hier. In dialect. Want ik versta het wel. Ja, maar dat stond ze in mijn streek. Ja, dat kreeg ik ja, maar dat is dan weer zo... Ja. Maar toch blieft dat dan raar. Dan proot ik dialect tegen dich en dan proot ik Nederlands terug. Ja, maar ik kan geen dialect. Nee, oké. En dan kan ik wel een beetje eromheen gaan zitten kletsen, maar dat lukt niet. Nee, je pateerde. Nee, dat wil maar niet. volgens mij ga je ze dat shirt toen niet aan. Jawel. Want toen begon je over baksteentreffen. Wat is nou toch een baksteentreffen? Ja. En dat was over de motoren. En, ja? Ja. En daar wou ik het dus niet over hebben. Toen heb ik het verdraaid weer naar de MA-run toe. En zo kwamen we toch weer op het goede puntje uit. Ah, oké. Maar morgen is de motorzegening in Grubbevorst. Ja, dat kun je toch niet uitzenden, want dat gaat dan toch niet vlug. Nee, maar dat is toch dan... Ja, ik heb dan altijd het gevoel van, dan moest in Grubbevorst niet komen, want dan is het heel zo druk. Nee. Is het druk, ja. Maar hier eromheen niet. Ja. Alleen het centrum is druk. Ja. Bij de kiosk is het druk en ja, bij de vroegere Zwaan is het druk. En de hoeveelste zegening is dat dan voor dich? Voor mij de 22e. En ik geloof de 32e. Dat er is. Als ik het goed zeg. En wie van ongewoond hier nou? Ik woon in dat huis, ja. Oké. En wat ziet je van elkaar? Nou. We wonen samen met de oude buurvrouw. Ik woon samen de dochter van de buurvrouw, ja. Laten we ja. Dank je voor de correctie. Ik woon samen met de dochter van de oude buurvrouw. Ja. Aha. Ja. Zodoende. En ik heb hier de auto staan, dus dan ja. Het busje? Het busje, ja. En die kwam ik even brengen. En toen hoorde ik een klap voor de deur. En toen denk ik, eens even kijken. En toen heb ik hem wakker gemaakt. Nou, nee. Nou, lekker als dat gezakt werd, hè? De koffie afgehaald. Ja, de koffie afgehaald. Ja. Nee. Dus, dicht woens door, waar de deur net open stond. Ja, op 8 staat nog open. Ik ben open. van Jansen, dat wil ik weten. Ja, maar mijn moeder heeft gewoon een interview gehad. Met 10 man? Ja. En dan ben ik best bij mijn elke hoes geweest. Dus mama in La Providence, de wijze lessen van mevrouw Jansen van de Celery in de Soep of zoiets. Ja. Oh, ja!
Ja. Och, wat leuk. Ja. Dat was die man. Ja, dat was mijn moeder, ja. Hebben we nog door de tuin gelopen, hè. Ben jij die La Providence, ja. Ja, hij is de binnentuin. Ja. En hij is op de binnentuin. Hij is Zo op van wat, die de bakken plantenbak met plantjes en kruien. Ja. Die, En dus mama die waarde ik toen aan vertellen wat was er met mijn zoon in de selderie, ja. Selderie, ja. Wat is dan nou lekkerder dan vers selderie in een zondagse soep? Ja, zoiets, ja. Ja. Ja, ik snap niet waarom ze het hier zondagse soep noemen. Dat kun je me dat uitleggen? Ja, ik denk dat ze in Holland kapitaalkrachtiger zijn. Die kunnen dat door de week Ja. permitteren. En hier is dat alleen. Nee, wij vreten alleen door de week soep en dan op zondag hebben we wat fatsoenlijks. Dan hebben we vlees. Ja, zondagse soep in de goede kamer. Ja, Ja, bewijzen zo gaat. wat, ja, in de Ja. voorkamer. Ja. Ja. Dat was bij ons ook nog wel, ja. Ja. Goh, wat Ben is je de het wereld alweer, dan jongens? klein? Want Ja. hoe lang zal dat geleden zien dat ik dan op Providentia word? Kijk eens, mama is nou hier of 5 doe het. Mensen dat? Ja. Dus Is dat al zo lang geleden? 7 jaar geleden, ja. Ja, ik denk 6, 7 jaar. Want hoe lang zoot ze toen al door? 4 jaar. Oké. 3 of 4 jaar. 3 of 4 jaar. Ja. Maar heeft ze er nog een beetje van kunnen geneten? Ja, gewoon op haar manier. Hè. Op haar manier. Hartstikke dement. Maar ze is vredig heen gegaan zonder pijn of wat. Dus kost er, weer als kinderen kost er heel goed mee leven. Ja? Ja. Nog fijn in de kapel mes gehad. Toen nog op de accordeon gespeeld. Kreeg een staande ovatie. Ja, de wedstrijd het is gewoon heel De mooi zoon aanzet. van Dick. Nick. Ja, ja. Het speelde accordeon. Ja. Ja. Die is heel goed bezig. Ja. Er zit een van de Ierse volksband in Heenhorst. Ja, eerst houdt het de Hoolies, maar die zijn door elkaar gegaan. En nu heeft dat weer een nieuwe naam, die band. Dus dan, en spelen ze dan van die echte oude Ierse Ja. volksliedjes en zo? Ja, ja. En hij speelt, hij is helemaal gek voor oude wijzen. En in de mes heeft het nummer van Blijven lopen. Ja. Och man. Kiepenvel dingen. Ja. Nee. Zo, dan geven we de tante opstond en dan geven we de ganse kerk applaudisseren. Ja. Dat is mooi man. En hoe was dat voor hemzelf? Was dat voor hemzelf een emotioneel iets of Nee. kende dat heel goed? Hij kent dat gewoon goed. Maar hij vond dat er wel iets moest doen voor oma. En toen Ja, speelde hij even dat nummer van Blijven lopen van Rauwe Heers. Ja. Is er natuurlijk ook wel een... Ja, we kenden het net niet. Hallo! Keurig! Zo moet Het dat. is hier, hè? Pardon? Ja, wordt een nette buurt zo. Ja, Iedereen ruimt op. Ja. iedereen ruimt op. Eigen Ja. stoepje schoonvegen. Ja. Het is, ja, de kent het van Heeuw net niet zeggen, hè, Providentie. hè? Nee. Als het hoes wegholt, wie spreekt ik zo zo Ja, dan kijk je er tegenaan. Maar hoe apart is dat ook, dat ze door ook dan direct de miskens hadden in de kapel? Dat is een oud klooster. Ja. En er wonen er nog zusters. Ja. Ik geloof Ja. het wel, hè? Ja. En dat ze dan door ook op de plek waar mam dan haar laatste jaren heeft doorgebracht, dat er ook een kapel is waar ze Ja. dan het afscheid kan doen. Dat liet me wel heel apart. Ja, en dat mooi. is allemaal oud. Dat is ook nog eens mooi. Dat is wel echt authentiek. Dus niet hypermodern, die kapel die daar zit. Ja. En dat is wel mooi, ja. Goh. Heb je nog meer kinderen? Ja, einde die woont in Venlo. Dat is politieagent. En ja, de jongste dan, die zit nu in Israël. Dat is voor een bedrijf door Oethorst in Steendorp werk. Ja. In Israël. Ja. Even weer zonder namen te noemen, maar wat voor tak van sport werkt hij dan? Dat is elektricien en die doen rollerbanen en verpakkingstechniek en weegtechniek. En zo'n bijvoorbeeld komt prei aan, ik zeg maar waar, of nee, champignons zeg maar, in dit geval champignons. Dus er komen champignons in de bek en dan komt dat en dan komt doen in die wegen, zo'n rollerbaan allemaal. En dan zit er een verpakkingsmachine en zo'n dingen, zo'n machines doen die installeren. En nou toevallig in Israël. Maar jij het de Ja. hele wereld over dan? Ja, is dan in Canada, China. Ik koos nu laatst kiezen tussen Israël en, wie ik begreep, en Australië. Maar ik koos voor Israël omdat dat een leuker team was. En dan zeg ik het netjes. Een team waarin een moet werken. Ja, die jongen die kent het heel goed mee. Nou, en dan, kijk, je moest er gewoon een leuke tijd van maken als je naar Israël gaat. Ja, want hoe lang zit er door? Ik begreep nou 2,5 week. En dan kun je
naar huis en dan kijken ze wie dat ze zien. En dan kan het zien dat er nog een paar man teruggaan of En wie oud is die? 26. Is dat zo'n avonturier? Nee, een vrijbuiter. En een vrijbuiter? Een aparte. Apart, het zussen doorgaan. Dat zussen aan zijn brommertjes wat de heert. Wat, is dat zien wagen dan? Dat is in de wagen, ja. Oh. Kijk, een jongen van 24 jaar die door zijn hert en dingen in leed. Want wat ze voor dus blinken voor die radiator, dat is gewoon zo'n grote luchthoorn. Hij heeft zich er zelf een compressor in gebouwd. En Dus pruts. altijd aan de pruts. Ja. altijd aan de pruts. Ja, Dat mooi had hij gezegd. wel van pa, hè? Ja, Oh, Met de brommers ook. altijd, ja. Papa is ook een prutser eigenlijk. Ja, Nou, als je zijn brommetje ziet, dan denk je van jongens, hey, wie rijdt daar nog op rond? ja. Dan zou een kerel van 70 trots op wezen, Ja. als je nog zo'n ding had. Dus je hebt allebei brummertjes. Nee, ik niet. Ik Ah, niet meer. Ik had niet wie, meer? wie ik dat vroeger, heel lang geleden, had ik wel brommers. Maar hij is eigenlijk ook een beetje mijn weg opgegaan. Ook hij heeft er een krijler staan en een Berini van 49 of zoiets. Oh, dat is wel heel apart. Ja. Een jaar of 60 oud is hij wel, denk Ja, ik. ja. Ja. Een apart jonk. Ja, een mooie vent. Jammer dat dat er niet is. Ja, die had ik even met zijn leuven erbij getrokken. Ja. Pap zei goed. Ja. En wie lang zit er nog in Israël? Dit is nu woensdag is hij om 2:30 s'nachts vertrokken, dus ik neem aan dat hij de volgende week, zondag ongeveer, dat hij een keer... Oké, maar dan kan het goed zien dat het een week later al wel weg is of zo. Ja. Maar goed, als je het ook via internet dan kan bekijken. Ja. Boren nog eens. Ik kan daar tegen hem appen zo van, hey, ik heb net een verdicht alle woord. Ja. Met Bart van Kijk der over Waal. 2 Nee, maar- maanden even naar televisie, dan zie je je. Wat dat betreft kunnen we een soort van estafette-uitzending. Want Ja. wij hebben elkaar al eens eerder ontmoet. En misschien komen wij elkaar dan ook nog wel eens een keer tegen. Maar dat, Volgende week zondag weet ik zeker dat ik je tegenkom of niet al. Dat is toch ook een fan hoor. Ik zie laat je ook duiken, of volgend jaar duiken toe. Ik ook al dat ik een fan hoor, race wie fan hoor. met de Porsche-races. Ja, Het wordt warm, hè? weet ik niet. Ja, diep 20 graden. Nou, lekker Koest wel hoor. eens druk weer door. Kan Ja. beter wezen dan hier, op het moment. Wat is die persoon in een speedway fan? Dat is goed. Ja? Ja.